Deze tjerk slacht zo duidelijk alarm hier in de Zwijgermieren dat er voor pieken hamat. Dat is geen tafel. Op de meeste plekken is het heel best gaan. Zo we hier ook bij het raster staan, dat doet zijn werk wel. Dat we goed merken kunnen dat vooral de vos er net meer in komen kan. Wat er natuurlijk uit de lucht wegkomt en het lidse goed zoals hermelijn en wezels, die kan je toch net zien houden. Maar het is aardig goed gaan. En het is eigenlijk ook wel eens wens van, we willen uiteindelijk wel wat uitbreiden. Dat er nog meer rasters komen. Zodat we alles op een weide voor zetten kunnen. Maar dit middel wordt je er minder als meer broekt. Het komt omdat het is heel intensief in beheer is. Om de stroom erop te houden, maar je eigenlijk haast alle weekenden erheen. En dan mag je mijn bosmeender of op een andere manier het gas onder de treden bijmenen. En dat maakt er zeer regelmatig, want anders dan zwakt de stroom aan en dan is het net meer effectief. Doch wil ik Staatsbosbeheer meer met deze rasterswerkje. Ja, wij zouden dit heel graag opschalen willen, maar ja, dat gaat om heel veel werk. En het is ook heel duur. Je moet al je materiaal aanschaffen. En eigenlijk ben de Joodijs vergoedingen daar helemaal net op te rekenen. En de hoop is dat dat verandert.